In Boetenpost is juist een tankstation opvallen. Een man in een blauw marieerde ranjas bedriegen een maaiwerker met een wapen en had jild met een naam. Om dezelfde tijd hinnen waard in Ljouwert ook een oerval dien. Daar bedriegen een man een maaiwerker van het supermerk aan een eerste single. De man nam jild uit de kassa maai. De vleerbasis in Ljouwert zal onderzoeken of 2 F-16's van de basis juist haast op elkaar bots binnen. Dat zou gebeurd wezen bij een oefening in Duitsland. Spatters jaren de piloten neer mist in elkaar zitten. De basis zal onder oren de vluchtgegevens onderzoeken. De werknemers van de Spaanse groep beginnen net akkoord met de ontslagvergoeding van €2400. Het hazenbedrijf wil het financieren door het verkwartje van de opzitsregeling. Bij Spaanse krijgen in totaal 69 mensen dien. 24 daarvan werken in Haas. Het valt dan met het aantal klachten over de nieuwe dienstregeling van de bussen in Friesland. Bij het landelijke OV-loket is het nou maar 1 Frieske klacht binnenkwam. Reizigersorganisatie Rookoff had een 10-tal klachten gekregen over de nieuwe bustijden. Het gaat je vooral om lien dat maar een peermeesken gebruik van maatje. Joenen vannacht kans op sneeuwbuien en glijdens. Het wordt 2 graden onder nul. Morgen enkele buien maar weer te sneeuwen, dan een temperatuur van 3 graden boven nul.